Hi Christine. Hi Rachel. Van harte gefeliciteerd. Jullie zijn genomineerd voor de Visit Limburg Award Zakelijk Toerisme. Oh, dankjewel. Hoe fijn is dat? Zullen we daar een stukje van gaan eten? Ja, graag. Wij als Holiday Inn zijn al 30 jaar een gevestigde waarde in Hasselt. Wij zijn een franchise-hotel, maar we hebben wel een zeer lokaal karakter. Wij organiseren regelmatig een client-event voor onze zakelijke gasten. En daarnaast, indien bedrijven een teambuilding willen organiseren, zoeken wij daarvoor de juiste partner. Waarom moeten de mensen op jullie stemmen? Samen met Visit Limburg zouden we de bedrijven graag een alternatief aanbieden, zodat ze niet steeds hun vergaderingen in de grote steden moeten organiseren.